Gerard betekent voor mij een steun en toeverlaat, want zonder hem kunnen we niet op dit niveau met duiven spelen. Bas betekent voor mij dat hij een topper in de duivensport is. En je hebt ook mensen die een andere top bereiken in een andere sport. En zo zie ik Bas in de duivensport. Gerard en Basse Kerkhout-Reewijk behoren al jarenlang tot de absolute wereldtop binnen de duivensport. Samen bouwden ze aan een geweldige kolonie postduiven en behaalden ze ongekende uitslagen. Door deze vader-zoon combinatie een jaar lang te volgen, krijgen we inzicht met welk systeem en duiven Bas en Gerard de successen aan elkaar rijgen. De basis van onze duiven is ontstaan toen mijn vader eigenlijk begon met duiven kopen. Zo rond 1687 met Jan Ouwekerk, gebroeders De Wit en gebroeders Vrome. Die gebroeders Vrome die vlogen in de tijd verschrikkelijk hard op die dagvond. Met de lange nek onder andere. En dat hadden we ook eventjes in de gaten gehouden. En daar zijn we toen heen geweest. En toen gaf hij ook Bas een hele grote duif in de handen. Toen zegt hij, nou, menigeen die bij ons aan het inkorf is, kan niet zo'n duif vasthouden. En toen zag hij al dat Bas het in zijn vingers had. Dus ja, toen hebben we daar een paar duiven aangeschaft. En later zijn we ook, hebben we nog een enkele bij Schalakers aangeschaft. En toen zijn we naar Koopman, naar Gerard Koopman geweest. Ik mag wel zeggen dat we daar eigenlijk een kaje van een kweker, Amoree, hebben aangekocht. En dat hebben geweldige nazaten gegeven, Solons en meerdere. Dus daar zijn we heel ver mee gekomen. En zo blijven we wel zoeken naar betere duif. Ik ben begonnen met duiven door mijn vader. Dus mijn vader had duiven, die vlogen meer de verdere vluchten, de overnachtduiven. En toen ging het een beetje samen. Maar ja, het was een beetje winter. Dus ik die duiven een bad geven, maar het vroeg. Nee, dat moet je niet doen, het is veel te koud. Op een gegeven moment zegt hij, joh, je bent zo aangewijs, zoek het maar uit. En dat heb ik ook hier een beetje ondervonden. Dus als ik denk, ja, Bas doet dit, Bas doet dat. En dan ga ik er tegenin en denk ik, laat maar. Want zo is het bij mij ook vroeger gegaan. Ik denk ook dat als je jonger bent, dat je andere ideeën hebt. Dat je ook daar ook niet tegenin moet gaan. En er is maar één kapitein op het schip en dat is in dit geval Bas. Bas die kwam bij de duivensport. Mevrouw was door omstandigheden in het ziekenhuis. Dus ik had mijn schoonzus om op hun te passen. En ineens, 's morgens, Bas was 7, die stond naast me in het hok. Na die tijd is hij niet meer het hok uit geweest. Dus hij kwam, omdat er een vreemde in huis is hij dat hok ingegaan. Ja, hij vond het prachtig en zo is het van lieverlee overgenomen. Deze duiven die hebben 12 dagen geleden hun laatste natoevlucht gehad. We hebben toen dezelfde avond het licht uitgedaan bij de oude duiven. Zodat ze gelijk in rui vallen. En meestal na 6-7 dagen vallen ze dan ook gelijk in de rui. Ze gooien dan ook meerdere pennen tegelijk meestal. Vallen gaten in de borsten en in de vleugels. Zodat ze over een week of 6 de grootste rui weer gehad hebben voor het nieuwe seizoen. De oude ploeg zit er nog. Dit is een van de 5 afdelingen van de Wedenaars. Ze zitten allemaal nog in het originele broedhok. Vorig jaar heb ik de nieuwe jaarlingen, dus de ploeg jaarlingen, heb ik pas 2 weken voor het koppelen naar het Wedenaarshok gebracht. En toen hebben ze een bak mogen kiezen. Ik denk er nu over om volgende week of de week daarna de jonge doffers naar dit hok over te brengen. Zodat ze kunnen kiezen. Dan gaan de duiven die of naar het kweekhok gaan of eruit gaan, die gaan van het hok af. De rest blijft zitten. Dus de lichting 2016 blijft dan zitten, de beste. En dan kunnen die anderen een broedhok kiezen. Zodat ze met de koppeling in december of januari dan in ieder geval de doffers alvast hun eigen broedhok hebben.
Dit is dus een voorbeeld van een oude Devin. Die vloog 10 september nog de 14e snelste van de lossing. Op die vlucht had ze de 3e een kwart staan en de 4e had ze net gegooid op vrijdagavond. We zitten nu 22 september, 12 dagen later. De 3e is inmiddels volgroeid. De 4e die staat half. De 5e gooiden ze vorige week. En gisteren, de 21e, gooiden ze de 6e pen. Je kan zien hoe de duif zo ook in de banden in de rui is gevallen. Deze duif is verduisterd geweest tot begin mei. Dus zeg maar maart en april en dan nog de eerste paar dagen van mei. En hij is belicht geweest augustus en september. Verduisteren doen we 14 uur per dag. En verlichten doen we van 5 uur 's morgens tot 10 uur 's avonds. Ja, we staan hier in het jonge duifhok. Er zitten nu ook oude duivinnen ertussen, de vliegduivinnen. En je kan hier ook duidelijk merken nu dat dus de rui van de jongen wat achterloopt dan bij de oude. Die gaan zich een week later wat meer losgooien. En dat is ieder jaar weer hetzelfde. De oude duiven, zo gauw het licht uittrekken, dan zijn ze met een week aan het ruien. En de jongen doen bijna een week langer erover. De verklaring hiervoor is dat de jonge duiven verduisterd hebben gezeten en dat die een vollere vleugel hebben. Dit is dan een jonge duif. Die is ook op de laatste vlucht gewoon mee geweest. Die is verduisterd tot de langste dag en ook bijgelicht augustus en september. Nou ja, tot de laatste vlucht 10 september van 5 tot 10. Kijk, en die staat natuurlijk heel anders in de vleugel. Die heeft nog 7 oude pennen en die valt ook nog niet echt extreem kaal. Het begint ietsje te komen. Enkele in het hok die zijn iets verder. Die hebben ook wel 4, 5, 6 pennen gegooid. Maar er is ook wel het duidelijke verschil zien tussen een oude en een jonge duif. Maar er zit natuurlijk ook 6 weken, 7 weken verschil tussen de tijd van verduisteren. In de rui dan worden ze royaal gevoerd. De bak die kunnen ze eigenlijk de hele dag eten. Dat kunnen ze eigenlijk in het seizoen ook, maar dat kunnen ze nu ook. Nu wordt eerst even de restante voer opgemaakt. En dan als dat op is over 1, 2 weken, dan schakelen we volledig over op ruimengeling. Daarnaast krijgen de duiven iedere week verse groenten, meestal gesneden boerenkool. Nou, 1 of 2 keer in de week biergust over het voer. Er staat altijd vitamine al pikkoek en piksteen op het hok. En ze krijgen 2 keer in de week Fortevita in het water. Een bad krijgen ze uiteraard natuurlijk ook. Meestal eens in de 5-6 dagen krijgen ze een bad in de ren. Want dat is natuurlijk wel heel belangrijk in de rui, dat ze de schilfeltjes en zo allemaal kwijtraken. De ruiperiode is een heel belangrijke periode, misschien wel de belangrijkste periode van het jaar. Duiven die nu een achterstand oplopen door de gebrekken in verzorging, die zullen volgend jaar zeker niet van voren te vinden zijn, denk ik. Uitzonderingen natuurlijk altijd daar gelaten, maar ik denk dat het heel belangrijk is dat ze gewoon het verenpak vernieuwen. Zeg maar in december weer in het zondagse pak zitten en gewoon heel goed door de rui komen. Dus bij ons wordt in de ruiperiode ook gewoon 2 keer per dag gevoerd, 2 keer per dag schoongemaakt. Alles gaat gewoon door zoals de overige 364, 65 dagen. We krijgen dus nu 1 keer in de week krijgen de duiven in de ruitijd en ook in de kweektijd dan straks boerenkool. 1 à 2 keer in de week biergist, 2 keer in de week Fortevita van Travi Pharma. En dan als het medische aspect binnen de ruitijd, ja, dat heeft de afgelopen jaar gewisseld natuurlijk. Vorig jaar hebben we gekuurd en daarna met levende entstof geënt. En dat is ons eigenlijk wel bevallen. En dat gaan we nu dus weer doen. Dus in oktober gaan we 2,5 week ongeveer kuren. En daarna gaan we begin november gaan we de duiven met levende entstof gaan we ze enten tegen paratyfus. De enting volgt na de kuur. Er moet minimaal een week tussen zitten tussen de kuur en de enting. Want anders doodt de kuur of de antibiotica die nog in het lichaam zit, doodt de levende entstof. Dus dan heb je voor niets geënt, zeg maar. Welke producten gebruik je daarvoor? Ja, nou, de kuur afwisselend. Nu zal het de paracolicuur van de sluis zijn. Maar we hebben ook parastof van de Weert gegeven in het verleden. Ook wel eens met Belgen Fox van de Weert gekuurd. Ook wel eens jaren niet gekuurd.
En we gaan dan nu enten met Zosalté. En waarom? Omdat het een levende entstof is. En vorig jaar hebben we aan de duiven hebben we helemaal niks gezien. We hebben wel eens in het verleden ook in de tijd in Alphen, dat is wel 15, 20 jaar geleden, met entstoffen geënt. En nou, dan wil je die duiven de dagen daarna niet terugzien eigenlijk, zo zielig ze erbij zitten. En dat is met de levende entstof totaal niet het geval. Komen de duiven nog buiten? Nee, die komen niet meer buiten. Hij had nog wat gewonde duiven en die is niet op de vluchten. Die hebben we vorige week nog een paar keer weggebracht, omdat die helemaal totaal geen ervaring. Die waren opgevangen gezeten of gewond geweest. Dus die heb ik tot meer weg kunnen brengen. En nu moet de rij beginnen, want hij heeft gelijk naar de vluchten stekker eruit getrokken. Dus nu komen ze ook niet meer buiten, want ja, straks vallen ze in de rui en dan is het een makkelijke prooi voor de roofvogels. Maar als ze dus door de rui zijn, dan willen we wel gaan proberen ze één keer in een week los te laten. Met oog op de vleugelblessures het voorjaar. Ja, maar afgelopen jaar hebben we het ook al ietsje eerder gedaan. Dus ook al in februari duiven gaan loslaten. Wel iets eerder al hoor. Het jaar daarvoor waren we echt laat. En we hebben toch al dit jaar gezien dat we, omdat we eerder begonnen zijn. We hadden ook wel toen wel roofvogel aanvallen. Maar dat we toch minder vleugelblessures hadden dan het jaar daarvoor. Dit jaar vroeger hebben we gekoppeld dan voorgaande jaren. Dit jaar hebben we 15 december heb ik de deuren opengegooid dat de vliegers voor konden koppelen. Of vrij kunnen koppelen eigenlijk. Dan komen ze allemaal bij elkaar, mogen ze zelf de partner uitzoeken. En omdat het eigenlijk vrij vlot ging, heb ik op 17 december, dus twee dagen later, de kwekers gekoppeld. Nou, toen de meeste eieren kwamen, 10, 12 dagen. Die heb ik vorige week woensdag heb ik die omgelegd. Dan kon ik zo'n beetje bij alle eieren zien of ze bevrucht waren. Toen zijn ze donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag gescheiden.